De politie komt vaak te laat bij meldingen op een waardeiland. Op het Ameland helden ze zelfs maar in 24% van de gevallen de norm van binnen een kwartier onwijzig wijzen. Ik op het Horeiland ben ze in minder dan de helft van de gevallen op tijd, tot blikken uit cijfers van de politie zelfs. De Beeldieken houden de status van beschermd dorpsgezicht, dat die juist blikken op een riesgekomsten van de gemeente het beeld. De gemeente maakt geen bezwier in de aanwijzing van de minister. Een tal riesleden hier nog wel bezwiermaatje wollen. Roel Sluiter wordt de nieuwe burgemeester van Haas. Sluiter wie al zo'n 2012 waarnemend burgemeester van de gemeente. Omdat de plan die een voor een werindeling wie er geen nieuwe burgemeester onstelt, maar Haas het vliegende Tjen werindeling stemt en bloot daarom voor eerst zelfstandig. Een grote vlammenwerper die normaal waait de lucht in een luchtballon opwarmt, werd op het Jereveen gebruikt om zo rap mogelijk een betonvlier te droegen. Anne Bakker van Bakker Transport wil zijn nieuwe hal zo gauw mogelijk broeken. En maar het weer te waard wordt het hem te lang om te wachten zien hoe de vlier op een natuurlijke manier droeg wordt. Het is joen en vannacht droeg waar, het wordt 4 graden. Moon, bewolking, maar ik wat zinnen, vooral aan de kusten op het water. Het wordt 9 graden dan en de zuidwestenwind is matig en vrij krachtig.